Ik ben jeugdspeler sinds ik 8 ben in Racing Genk en als je dan uiteindelijk kampioen wordt met je ploeg waar je heel je leven bij hebt gespeeld, bij wijze van spreken, ja, dat mooier kan niet. Afgelopen, Racing Genk is kampioen voor de 3e keer in de geschiedenis van de Limburgse club. Worden ze een kampioen. In 1999 pakten ze de eerste titel, in 2002 deden ze dat opnieuw. En nu onder Frank Verkouteren pakken ze de titel. Op het begin van het seizoen was ja, Laszlo had denk administratieve problemen. De hele voorbereiding hebben ik en Koen eigenlijk die voorbereidingsmatchen gespeeld. En dan ja, het moment dat die eerste match komt, officieel tegen Inter Turku, ja, kan Laszlo nog niet keepen, dus ik kies Verkouteren voor mij in doel. Die match was vrij vlot gegaan. Dan de eerste competitiematch tegen Beerschot, de eerste goal wat ik toen binnenkreeg, ja, was, ik zeg niet 100% een fout van mij, maar het zat er niet goed uit. Maar dan uiteindelijk op het einde doe je nog 2 goede reddingen, winnen we die match 2-1. Dus mag je de volgende match opnieuw keepen tegen Turku thuis, winnen we weer, stoten door. En dan eigenlijk de volgende match in Gent mocht Laszlo opnieuw keepen, maar ja, houdt Verkouteren eigenlijk het vertrouwen in mij. En ja, ik denk dat daar winnen we 0-4 volgens mij. En dat is eigenlijk het begin natuurlijk dat ik ja, me wel titularis voelde en dat het niet gewoon een paar matchen ging zijn. En de redding van Courtois. Het is een fameuze save hoor. Ja, ik denk dat het van het begin uit misschien weinig druk op zat. Het was gewoon vrij uit voetballen met jonge jongens die vanuit de jeugd komen, die ook weten wat het is om het shirt van Genk te dragen, die ook weten welke matchen belangrijk zijn en die ze ook gewoon willen geven voor de supporters. En ik denk die mix tussen jonge gasten en meer ervaren jongens zoals João Carlos, Barda, Teuscher, ja, van een mix tussen jong talent die er vol voor gaan en oudere jongens die ja, de ervaring in de ploeg brengen eigenlijk. Buffel met de stifter, knappe goal van Thomas Buffel. We hadden eigenlijk vertrouwen, want we voelden dat we het seizoen echt goed bezig waren. Ja, heel het seizoen lang hebben we vrij constant en hoog niveau gespeeld met belangrijke overwinningen. En het geloof in de groep dat we kampioen konden worden was toch groot. Ook al naar de buitenwereld zeiden we dat niet meteen, maar binnenin vonden we dat van wel. En ja, die play-offs zijn vrij goed verlopen denk ik, tot natuurlijk het hoogtepunt, die laatste match tegen Standaard natuurlijk. Dit is hem, daarom gaat het hier vanavond om deze trofee. En iedereen leefde intens naar die match toe, ook de supporters, je voelde die kolkende sfeer in het stadion, de spanning was er en iedereen was gebrand op een goed resultaat. En dan kunnen we eindelijk starten aan de match van het jaar, de match van het seizoen. En natuurlijk had de match natuurlijk het nodige drama door die ongelukkige actie met Karcela, denk ik dat ik niet vergis. Dan komen zij op voorsprong. Kijk maar hier, daar is de goal, jawel, het staat 0-1 voor Standaard. Maar we zijn er toch in blijven geloven tot het einde en uiteindelijk hebben we zo gewonnen natuurlijk. Zijn vizier staat weer op scherp. Dat moet de moeite de komende minuten. Teuscher brengt hem voor naar de kopbal en de goal! En het is Kennedy die er binnenkomt en het staat 1-1. En zo is de man die net in de ploeg is gekomen op dit moment de man die Racing Genk kampioen maakt. Want bij 1-1 is Racing Genk kampioen en niet Standaard. Opletten, hier is Long met de kans en de redding van Courtois. Een formidabele redding van Thibaut Courtois. En dan voorzetten, dat is een goede bal. En dan de goal, Courtois weer in de weg. En dan nu weer Courtois. Onvoorstelbaar. Thibaut Courtois. De man van het mirakel. Ja, die eerste redding op Nong, denk ik dat ik die nog die reflex heb met die arm. En dan de tweede paal naar de corner die er juist op volgt, was natuurlijk heel belangrijk. En ja, als ik dat terug altijd zie, krijg ik altijd kippenvel. Veel aandacht voor Verkouteren. Hij probeert het rustig te houden. Afgelopen, Racing Genk is kampioen voor de 3e keer in de geschiedenis van de Limburgse club. Heel veel emotie en ontlading denk ik toen naar de supporters gesproken was. Dat Guy toen ook naar mij toe was gelopen, dat alle supporters op het veld liepen. En natuurlijk als je bij de jeugd speelt dan zeggen vaak trainers het doel is om aan de overkant van de straat te gaan spelen, matchen te gaan winnen. Dus als je dan kampioen wordt, dan is dat natuurlijk des te mooier. Wat nu de komende dagen, wat nu vannacht? Waarschijnlijk ergens feesten zeker en morgen waarschijnlijk kampioenenviering en daarna zou ik normaal naar school moeten gaan, maar daar heb ik niet veel zin in.
eerste trofee uit mijn carrière en ook belangrijk om eigenlijk gewoon heel die lijn mee te trekken wat ik allemaal heb kunnen winnen in mijn carrière is daar dat jaar waarschijnlijk ontstaan. Ja, ik denk dat het toch belangrijk is voor een club als KC Genk om die trofeeën te blijven pakken, die constant erin te houden, om een gezond beleid te voeren, jonge jongens een kans te geven. Ik denk dat dat het mooiste is wat de supporters willen zien, een ploeg die hier 100% voor gaat met jongens uit eigen jeugd en andere jongens die naar hier komen en zich Genkie voelen. Ik denk dat dat het belangrijkste is, dus trofeeën pakken helpt natuurlijk. Het zou leuk zijn om misschien volgend jaar hopelijk in de Champions League tegen elkaar te spelen. Dus dat zou sowieso een toppunt zijn voor mij om nog eens hier tegen Genk te kunnen spelen. Want ik herinner me nog in 2002 dat ik als jeugdspeler hier naar een training van Real Madrid in het stadion kwam kijken. Dus moest het 14 jaar later hetzelfde kunnen zijn, zou heel mooi zijn. En terugkeren, dat zullen we zien. Ik denk niet dat dat aan de orde is, maar zeg nooit nooit.